We staan nu in Pretty Dark. Dit is een bijzonder project van onze conservator Joyce Lacroix en fotografe Annabel Oosterwegel. Joyce zag om zich heen dat veel jongeren moeite hebben om een plekje te vinden in de maatschappij zoals die nu is. Joyce en Annabel hebben samen jongeren gezocht en geselecteerd die wel wilden vertellen over de worstelingen waar ze mee te maken hebben. Dus uitvallen van school of eetproblemen hebben of angstig zijn. Joyce heeft hele mooie interviews gehouden met deze jongeren en die zijn allemaal in deze krant terechtgekomen. Iedereen tot 25 jaar, in ieder geval de groep waar het over gaat in deze tentoonstelling, kan komen kijken.